vandaag het Sinterklaasfeest. En het wordt georganiseerd door Kids & Go. En we hebben diverse sponsoren bereid gevonden om dit met ons gewoon ter uitvoering te brengen. En vandaag gaan de 2 Pieten trouwen. Dus ik doe even een tipje van de sluier. En het wordt gewoon een heel mooi feest voor alle kinderen. De toegang is ook gratis. Want we willen ook dat alle kinderen de gelegenheid krijgen om mee te doen en te komen om dit prachtige feest mee te maken. Ja, de showgroep van Dance & More. Deze meiden, hier zijn sowieso al 2 meiden die je hier kan zien. Die hebben allemaal dansjes ingestudeerd. Dus die zijn al een hele tijd bezig met de voorbereidingen. En die zullen ook wat laten zien. De kinderen krijgen allemaal een cadeautje, krijgen ze. Wat lekkers. We hebben fruit. De Warehouse heeft gesponsord. El Mundo. Moet niemand vergeten natuurlijk. Gio's. Dus en achter de schermen, daar gebeurt het zo meteen allemaal. Daar zijn we druk mee bezig. En we zijn heel benieuwd wat er straks gaat gebeuren. Kijk eens wie eraan komen. In die grote auto. Kijk, dat zijn alle Pieten. Zie je mooi uit? En een stapje terug. Super. Dag Sinterklaas. Hallo, goedemorgen allemaal, hoe is het? Blij om jullie allemaal te zien. Je hebt er heel veel zin in, of niet Sinterklaas? We hebben er zeker zin in. We hebben een hele lange reis achter de rug. Ja. Maar we zijn hartstikke blij weer om hier op Bonaire te zijn. Voor alle kinderen van Bonaire. We zijn verliefd geworden. En vandaag hebben we een hele grote verrassing. Voor alle kinderen en alle mensen hier op Bonaire. Omdat daar gaat 2 Pieten met elkaar trouwen. Dan gaan 2 Pieten trouwen. Op de beach, en wie kent hem niet? La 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 la. Nou, het is tegen ons gezegd. Alles wat ze doen, doen ze samen met elkaar. Voor naar achter, van links naar rechts.